Het verhaal van de rentree van Epke had twee kanten. Geen goud, nee, 2 keer zilver en dus... Ja, ik ben nou de eerste. Maar hij had nog maar 4 weken traind. En dus, aan de andere kant... Ik ben eigenlijk heel erg blij en natuurlijk in mijn oefening op Brekstok is net zo volledig. Ik heb de dislokken vanwege mijn rug nog even doorlitten. Daar moet ik even wat langer voor opbouwen qua kracht. En qua vluchtelementen, hier kan het een 4, dat is binnen nou 3. Maar in de Nijcode kan het 4 worden. Dus er zit qua moeilijkheid nog een dikke punt bij. Maar dat wil ik nog net wel. Ik wil echt stapjes meidje en zorgen dat die uitvoering die moet gewoon goed was. En dan inderdaad opbouwen naar de moeilijke oefeningen. Ja, dan is 4 weekend is gewoon het te kort en dus 4 maanden, zeg maar. Dus dat komt letter nog. Op Brekstok maakt Epke de oefening oerlitten aan Bart Deurlo. De oefening van Epke bestaat uit 2 vluchtelementen plus 1 los. Dat gaat goed, op wat lietse foutjes nij in de hele oefening. En Epke traint nou benamen op een goeie oefening. In oktober moeten deze 3 vluchtelementen dan 4 worden. En dan net 5 eftermenoor, zoals in dit filmpje dat vriendenwieke uitlekt wie. Maar verdeeld uit 2 of misschien wel 3 keer. Ik op Brege geen goud voor Epke, maar zilver. Wel goud voor Michel Bletterman. Ljouter pakt voor het eerste titel op het Nederlands kampioenschap. De eerste keer dat ik Epke Zonderland heb verslagen. Ja. Goud op de brug. Ja, heerlijk. Lekker gevoel. Ja, zo hoort het. En ambities binnen Fort Heeg. Bletterman zal hem de komende tijd meer rochtje op het individuele onderdeel Brege. Brug is gewoon mijn ding. Wat ik kan is gewoon heel netjes turnen. Als ik dus daar mijn D-score dus hoog genoeg heb, dan moet ik zeker een medaille kunnen halen. Ja, daar ben ik van overtuigd. En dan bedoel je een Olympische medaille? Ja, Olympisch goud 2020.